Goeiedag lieve mensen, Mr. Sam van Jezelf. Wij zijn vandaag in Breda met de vraag: hoe oud zou je zijn als je 10 jaar geleden geboren was? En is het de of het rechte bocht? We gaan eens even kijken hoe slim de mensen in Breda zijn. Let's go. Swish. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je vandaag de dag? Als ik 10 jaar geleden geboren ben, dat is een kutvraag. Help hem, kom maar, help hem, jongens. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je vandaag de dag? 4. Ik 5 toch? Weet jullie zeker? Ja. Nee, wacht. Als ik 10 jaar geleden geboren zou zijn. Luister, terwijl je het herhaalt, hè, luister naar de vraag. 10. Als je 10 jaar geleden geboren bent. 10 jaar geleden, 10 jaar terug, ben je toch 5? Dit is eigenlijk de leukste vraag die er kan bestaan, bro. 10 jaar geleden ben je nul. Ja, ga je rekenen? Reken maar. Kom maar, ja, maar reken. Ik reken. Nou, 10 jaar geleden ben je geboren, ben je 0. 10 jaar later ben je 10. Wat zeg jij? Oh, je bent dom, ouwe. Nee, hoe oud ben je dan vandaag? Je bent toch nu 15? Ja. Dus 5 toch? Dus 5. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je vandaag de dag? Dan zou ik 10 zijn? Toch? Nee. Okay. Ja, toch? Ja, ja, volgens mij wel. Ja? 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 Of nee? Weet je zeker? Hoe oud ben je? 2. Zou ik 2 zijn? Ja. Denk ik. Je zit nog steeds te twijfelen? Ja. Ik denk 2. Ja? Oh, nou, jammer. Dat is eigenlijk fout. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud zou je vandaag de dag zijn? Wacht, wat is het? Hè? Luisteren. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud zou je vandaag de dag zijn? 10 jaar geleden geboren zijn, hoe oud zou ik nu zijn? 10 jaar geleden. 8. 8. Nee, is ja 6. Ik heb 6. Ja, maar ik ben 16. Ja, 8. Weet je zeker? Denk ik wel. Nee, 10. Nee, wacht. Ik snap het niet. Ik snap het. Stress. Als jij 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je dan vandaag de dag? 4. 4. De vraag is eigenlijk... Uit, man. Hey. Dankjewel, man. Duurzaam. Yeah, yeah. De vraag is heel simpel. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je vandaag de dag? 8. 9. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud ben je vandaag de dag? 10. Zelfde leeftijd. 10. Zelfde leeftijd. En dat is? En dat is? Gewoon 12. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud zou je vandaag de dag dan zijn? 10 jaar geleden? Ja. 10. Toch? Ja, als je 10 jaar geleden geboren bent, dan ben je toch 10 jaar? Oh ja. Het lijkt alsof je hem niet snapt. Je hebt het niet door. Oké, hoe oud denk je dat jij dan bent als je 10 jaar geleden geboren bent? Nou ja, 7. En waarom? Nou, omdat als je 10 jaar geleden bent geboren... Ja? Oh, 10 jaar geleden bent geboren. Ja! Nou, dan ben je toch gewoon 0? Dan ben je 0. Maar nu ben je 10 dan. Als je 10... Nee, ja. Nu ben je 10. Ja. Ja. Dus als je 10 jaar geleden geboren bent, hoe oud zou je vandaag nu de dag zijn? Ja, 10. Ja, oké, goed zo. Hij komt binnen, hij komt binnen. De vraag is heel simpel. Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De. Weet je het zeker? Ja. Oké. Sinds wanneer is een bocht recht, dames? Sinds wanneer? Een bocht is niet recht. Nee. Is dus krom. Is bocht, ja. Begrijp je? Ik stel de vraag... Een rechte bocht, ja, nee. Want een bocht is niet recht. Oh. Ja. Blond. Dit komt niet op YouTube, toch? Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De. De rechte bocht. De. De. Oké, wil één van jullie naast mij staan en het met volle borst vooruit zeggen? Jij. De rechte bocht. Okay. Sinds wanneer is een bocht recht? Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De. Ja, de. De, zegt ze. De. Oké. Okay. Sinds wanneer is een bocht recht? Is het de rechte bocht of het rechte bocht? Het. De. Ik heb het fout.
Ze gaan er al vanuit dat ze het fout hebben. Nee, oké. Okay. Sinds wanneer is een bocht recht? Oh. Hey. Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De rechte bocht? Ja, de. Ja, maar dit is niet... Weet jullie het zeker? Nee, nee, nee. Weet je het zeker? Ja. Oké. Okay. Sinds wanneer is een bocht recht? Ja, nooit. Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De rechte bocht. Ja? Ben je het eens? Ja. Sinds wanneer is een bocht recht? Is het de rechte bocht of het rechte bocht? De rechte bocht. De rechte bocht. Oké. Okay. Ja. Sinds wanneer is een bocht recht? Oh ja. Het is een... Oké. En die vorige, hè? Ja. Je bent 10 jaar geleden geboren. Ja. Dus dan ben je 10 jaar geleden ben je op de wereld gekomen. Oh nee, klopt ook niet. Hoezo ben je dan? Ja, want ik ben 14. Ja, maar hoezo ben je dan 4? Ja. Als je 10 jaar geleden geboren bent? Ja, weet niet, man. Ik was niet aan het nadenken. Was te werken, maar niet bro. Jij mag een fles. Dat is wat we doen, man. Als je 10 jaar geleden geboren bent, hè, hoe oud ben je vandaag de dag? Want hij zet ons heel slecht. Hij gaat ons slecht zetten, man. Nee, bro. Nee, nee, nee. Hij gaat ons slecht gewoon een antwoord, bro. Ik heb deze shit op YouTube en zo gezien. Ah, dan weet je het antwoord, toch? Ja, toch. Als je 10 jaar geleden geboren bent, ja, hoe oud ben je vandaag? Ja. Staftuin, echt. Dat soort dingen moet je niet aan mij vragen, man. Ik heb er allemaal geen verstand van. Oké, kom maar, kom maar. Is het de rechte bocht of het rechte bocht? Die man van jou is gewoon Lusu. De. Oké. Okay. Sinds wanneer is een bocht recht? Sinds dat hij gemaakt is door de overheid. Ik heb er allemaal geen verstand van, maatje. Wat zou één ding zijn wat jullie nog zouden willen doen voordat jullie als het ware overlijden? Wow. Oh, goeie man. Oei. Ja, daar vraag je me wel wat, man. Ja, man. Ja. Wat zou dat zijn? Goeie vraag. Bro, ik zeg wel eerlijk, als ik op sterven sta, 100%. Al mijn geld naar Cassie, 100%. En hoe bedoel je Cassie? Ja, gooi, je weet toch, je geld verdubbelen, maat. Je moet gewoon scheid hebben. Gewoon in één keer alles op een kleurtje gooien, op een cijfertje. Ja. Yeah. Ik laat ding. Weet Leslie. Je wat? Zeg, sta op goede been. Ja. Yeah. Eén villa kopen. En familie maken goed, gezin goed. Ja. Yeah. Dan later kijken wat kan pushen met die Durawares money. Yeah. De vraag is... Wat is één ding wat je zou willen doen? Ik word aangevallen door de fiets, lieve mensen. Wat is één ding wat je zou willen doen voordat je doodgaat? Kom maar bij, jongens. Kom maar bij. Alles wat niet mag. Alles wat niet mag. Zoals? Overval plegen. Oké. Okay. En jij? Een woud doodschieten. Wat? Wie? Een politie doodschieten. Oké. En jij? Ik zou Margrethe doodschieten. Oké, vandaar dat ze vrienden zijn allemaal. Jullie zijn boefjes, hè? Kleine boefjes allemaal. Wat is één ding wat je nog zou willen doen voordat je als het ware doodgaat? Ik zie ze denken. Hebben jullie nog nooit de vraag aan jullie zelf gesteld? Oké, wat heb je? Ik zou een wereldreis willen maken. Een wereldreis? Ja. Oké, waar zou je allemaal willen bezoeken? Sowieso Australië, yeah. En Azië. Door okay. Azië. Oké. Netjes. Leuke plekken trouwens, ja? Jij? Truffels houden. Truffels zou ik doen. Truffels. Deze man mag ik. Ja. Dat doe je nu toch ook al, denk ik? Ja, maar zover ben ik nog niet. Zover nog niet, oké. Nee. Nou, ik wil je best wel zover helpen. Misschien heb ik wat voor je. Oké, zeg mij na. Elk. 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 Wat drinkt een koe? Water. Oh nee, toch niet? Fout. Wat drinkt een koe? Ja, ik wist het niet. Ik doe hem zelf ook, bro. Ik doe hem zelf ook. Mensjes, dit was hem weer voor een stukje in Breda. En de vraag... die we natuurlijk gesteld hebben, die ik niet in de intro heb benoemd was. Wat is één ding dat je nog zou willen doen voordat je overlijdt? Jullie hebben de antwoorden al gezien. En vergeet niet te abonneren, te liken en te commenten. Deel ons met je vrienden, want het is natuurlijk leuk om dit hele plaatje te zien. Hè? Wat verdorie. Mr. Sam van Jezo. Swish!